Het idee van de skimmer ontstieg in 1989 toen de ingenieur Wim Schuur vanwege de ramp met olietanker Exxon Valdez betocht dat er een apparaat komen moest om olie op te rommelen op zee. Schuur libbert intussen net meer, maar zijn ideeën binnen verder uitwerken door de beide directeuren van Joertedij, Bert Siebenga en Koos Tamminga. Zij lopen heel in haar concept. Het heeft een hele hoge capaciteit en een heel hoog rendement, maar het kan ook werken op golven. En meestal binnen oliespils binnen op zee. En dan heeft je dus nodig dat een apparaat op golven werken kan. Voor u, wat staat voor Floating Oil Recovery Unit, had de skimmer de oranje verskate keren test en aanpast. Eerst weer alleen nog een grote uitviering van 2,5 meter hoog. Maar een lietsere en goedkepere uitviering bevalt volle beter. Het testen van het apparaat baat van het grootste pad op de computer. Als een test wil wel mijn echt product, dan moet het elke keer eerst meten. En dan, als het dan net niks worden is, dan moet het helemaal opnieuw weer een artikel produceren en het weer testen in een faciliteit die in dit geval in Noorwegen is. Dus dan moeten we er met z'n allen heen en het product er weer heen brengen. En dan kost een hoop geld. Dus hier op kantoor is een simulatie vol goedkoper. Er binnen ontnota wel een paar skimmers verkocht, maar lang net genoeg. Dit weekend vliegt de directie en een tal meewerkers van voor naar Saoedi-Arabië om te praten met Aramco, de grootste oliemaatschappij in de wereld. Na een paar demonstraties is die tier geïnteresseerd in de skimmer mogelijk om die op alle tankers te zetten. Het zou een boppenslag wezen. 80% van de start-ups helpt het net en 20% wol. Dan denk ik dat wij op dit moment op een punt staan dat we terugbrengen kunnen naar die 20%. Dat we uiteindelijk helling gaan, maar daar zou Aramco wel een hele belangrijke in wezen. Het wordt na zo'n ontwikkeling, zo'n 4 miljoen euro aan investering, staat er gewoon actief van succes. Wij leven op dit moment van subsidies en van verkepen en van aandeelhouders en van uw eigen yield en weet ik wat al. Maar ja, uiteindelijk moet het natuurlijk business worden wat yield oplevert. In uw prognose is het wel dat we uiteindelijk taggroeien moeten naar 100 skimmers per jaar.